Zo'n vreemde in je huis, dat vindt ze dol. Zij heeft maar één japonnen en voor het werk een paarse overal. Ze kent geen vreemde talen, maar dat heeft haar nooit gestoord. Als zij gaat redeneren, komt er toch geen mens aan het woord. Het is maar een meisje van alle dag, maar eentje die er wezen mag. Ze speelt geen tennis met de kennis, dat is een boffie, maar ze zet zo'n lekker bakje koffie. Oh, zo'n lekker bakje koffie. Mijn Mina kan niet trotten. Ze is absoluut niet wat je noemt mondain. Toch houdt ze van ravotten. Wanneer ze met me stoeit, doet me alles pijn. Ze heeft nog nooit aan sport gedaan, maar lopen kan ze straf. Als zij begint te tippelen, lijkt Piet Moeskop ze bij haar af. Het is maar een meisje van alle dag, maar eentje die er wezen mag. Ze speelt geen hockey met een stokkie, dat is een boffie, maar ze zet zo een immers bakje koffie. Oh, zo'n heerlijk bakje koffie. Mijn Mina heeft een puistje. Daarmee voelt zij verandering van het weer. Mijn Mina heeft een vuistje. Daar slaat ze 7 veldwachters mee neer. Zij is niet muzikaal, maar als het kind een lied chanteert, dan wordt er in de beeld altijd een aardschok genoteerd. Het is maar een meisje van alle dag, maar eentje die er wezen mag. Ze draagt geen crêpe de chine pyjama, dat is een boffie, maar ze zet zo'n lekker bakje koffie. Oh, zo'n heerlijk bakje koffie, een bakje leuk.